Ya vieron último tuvo lugar a apertura oficial de edifício que tem justiça de nos países de Summan. 6 anos passados, edifício de Corte de Justiça começado em processo para renovação. A muda de edifício aqui para na Guayaca temporalmente e agora a renovação do edifício está completamente clara, está moderno e está finalizado. Já vierna último, governador de Aruba corta cinta de edifício novo de Corte de Justiça. Caminha como serviço que agora Aruba porta orgulhoso de ter edifício digno de sua função. Volstrekt duidelijk is dat de rechters achter de tafel met een bijzondere functie zijn bekleed. Terwijl zij zich tegelijkertijd midden tussen de bevolking bevinden. Aanspreekbaar en toegankelijk. Rechtspraak voor en door mensen. Rechtspraak die de samenleving verder helpt, die door de samenleving wordt begrepen en vertrouwd en waarop de samenleving trots kan zijn. Daar gaat het om. Een imposant gebouw is daarbij niet vereist. Maar wel kan het rechtsgebouw het gevoel van trots stimuleren en kan het helpen om de bezoeker te doen beseffen dat in dat gebouw iets bijzonders gebeurt. A renovação de edifício de corte está encaixada perfeitamente com a revitalização de no centro de cidade. Aboga for de primeiro instante para manter o edifício aqui dentro no centro de cidade, principalmente para assim queda acessível para tour. Dit jaar bestaat het gemeenschappelijk Hof van Justitie en zijn rechtsvoorgangers 145 jaar. Een mooier verjaardagsgeschenk dan dit prachtig gerenoveerde gerechtsgebouw is niet denkbaar. Het is een state-of-the-art gerechtsgebouw, waarin de monumentale gedeeltes prachtig zijn gerestaureerd en waaraan een ruim, modern kantoorgedeelte is toegevoegd. Aan de bouw is een pittige discussie vooraf gegaan, waarbij het Hof, en met name mijn voorganger president Luis de Lannoy, zich op het standpunt hebben gesteld dat een gerechtsgebouw in het centrum van Oranjestad thuis hoort. Daaraan lag de visie ten grondslag dat rechtspraak centraal, zichtbaar en toegankelijk in de samenleving moet zijn, zodat rechtszoekenden ook gemakkelijk de weg naar de rechtszaal kunnen vinden. Bij het naar voren brengen van die visie was een goed verkoopargument dat handhaving van deze locatie en renovatie van het bestaande gebouw een enorme impuls zou geven aan de binnenstad die hard aan een opknapbeurt toe was. Het is te prijzen dat opeenvolgende regeringen van het land Aruba die visie hebben gedeeld en dat ook hebben waargemaakt met de inzet van diverse instanties. Daarvoor spreek ik namens het Hof een welgemeend dankwoord uit aan alle die dit mogelijk hebben gemaakt. Com a finalização de renovação de edifício de Corte de Justiça, agora por vista que Aruba não solamente tem sistema jurídico de 5 estrelas, mas agora também edifício que está complementar isso aqui. Aruba, por celebrar a renovação de nosso país, está continuando e a evidência disso aqui está grande e visível aqui também. Para Notícia Benoche, Aishel Simon.